geweest, Ina Adema. Even terugkijken naar 2019. Wat was volgens u en voor u in Lelystad het hoogtepunt, het belangrijkste mijlpaal die gehaald is? Nou ja, ik vind het moeilijk om één hoogtepunt te noemen. Er zijn allerlei positieve ontwikkelingen geweest. Als je kijkt naar de groei van de banen, als je kijkt naar het aantal huizen wat is gebouwd het afgelopen jaar, dan is dat heel fors geweest. Er is ook een behoorlijke toename van het aantal inwoners geweest in Lelystad. Daarnaast, en daar geniet ik ook altijd van, zijn er weer hele mooie dingen georganiseerd in Lelystad. Heel klein en heel groot. En dat samen maakt onze stad tenslotte. Ja, we zitten een beetje op een golf van de economie die misschien wel weer wat afkalft. Gaan we naar een recessie toe? We weten ook niet hoe het wereldbeeld er allemaal uitziet. Maar wat zou in 2020 Lelystad eigenlijk nog moeten realiseren als het aan u ligt en aan de gemeente? Nou ja, kijk, daar zijn meerdere dingen die nu in feite al in de planning zitten. Het theaterkwartier, de ontwikkeling daarvan. In december zijn de plannen rondom het stationsgebied gepresenteerd. Dus het is belangrijk dat daarmee verder gegaan wordt. Voortgang van de bouw, voortgang van de groei van de werkgelegenheid. Dat zijn allemaal zaken die ingezet zijn en die ook doorgezet zouden moeten worden. Om ervoor te zorgen dat onze stad krachtiger wordt dan zij nu is. En wat natuurlijk ook heel relevant is, is de verdere doorontwikkeling van het ziekenhuis. Als je naar 2019 kijkt, dan is er heel erg veel gebeurd. We hebben natuurlijk een ongelooflijk slechte periode achter de rug. En het is zaak dat we met elkaar de schouders eronder zetten om ervoor te zorgen dat daar weer een positieve ontwikkeling ontstaat. Ik hoor voorzieningen, ik hoor veel dingen die met stenen te maken hebben. Met de inwoners zelf, die het best wel moeilijk hebben. U zei dat ook in uw toespraak. We krijgen minder geld voor de jeugdzorg en we hebben wel die problemen. Ja, gaat het met die inwoners ook zo goed en wat kunt u voor hen betekenen? Nou ja, volgens mij gaat mijn opmerking over het huizenbouwen niet over stenen. Dat gaat natuurlijk wel over een huis wat van steen is. Maar dat gaat er ook om dat je mensen naar Lelystad trekt. Die de stad sterker kunnen maken. Maar het gaat er ook om dat je huizen bouwt voor mensen uit Lelystad zelf. Die daar behoefte aan hebben. En natuurlijk heb ik ook een pleidooi of een verhaal gehouden over het feit dat het zeer betreurenswaardig is. Dat de financiën van het Rijk er wel zijn. Maar dat die niet richting de gemeente komen. En dat heeft te maken met de inwoners die het minder goed hebben. Of die behoefte hebben aan voorzieningen in Lelystad. Ik zou willen dat we dat op een goed peil kunnen houden. En daarvoor is het belangrijk dat ook de gemeentefinanciën op een goede manier op orde zijn. U zit ruim 3 jaar op uw stoel nu als burgemeester van Lelystad. Nog iets op de bucketlist staan voor de komende 3 jaar? Natuurlijk heb je altijd dingen op de bucketlist staan. Je hebt op de bucketlist staan dat er een paar positieve ontwikkelingen ook daadwerkelijk gerealiseerd gaan worden. Een hele spannende is natuurlijk dit jaar de luchthaven. Dat is eentje waar we al jaren op wachten. De minister heeft gezegd dat 2020 het jaar moet zijn. Ik heb ook aangegeven dat wij er ons best voor zullen doen om dat ook mogelijk te maken daar waar wij daar nog een bijdrage aan zouden kunnen leveren. Daarnaast ja, hoop je altijd dat je een aantal dingen kunt realiseren waardoor mensen het weer ietsje beter kunnen krijgen in deze stad. En werk is daar wel een hele belangrijke bij. Dus het feit dat de werkloosheid zo laag is een hele belangrijke. Want dat betekent ook weer een stukje extra welvaart voor mensen.